Jubileum Scrooge Festival Assen uitgesteld vanwege dijkversterking. En Tren van Enkevoort krijgt gouden aspergemes. Ja, het is een soort van hele late erkenning voor waar ik vroeger mee begonnen ben eigenlijk. Dus met aspergesteken. Dat en meer, je ziet het in Rondje Limburg. Hoi, het is weer tijd voor een Rondje Limburg waar we de mooiste verhalen van de lokale omroepen delen. Hier in de straten van Assen is het in de zomertijd, maar ook soms in de winter, erg druk met toeristen. Vaak ook tijdens het Scrooge Festival. Hoewel eigenlijk in december de 10e editie gepland stond, kan die niet doorgaan vanwege werkzaamheden in het dorp. Dit hele gebied zoals we hier nu staan, dat zal er tegen die tijd uit zijn. Dat wordt helemaal gerenoveerd. Dus de nieuwe dijken worden hier aangelegd, de straat wordt helemaal vernieuwd. De tweede fase Maasstraat zal dan bezig zijn, dus de renovatie daarvan. Dus dat houdt ook in dat we vanuit het noorden problemen hebben. De ventweg naast het kasteel waar we, mocht er calamiteiten zijn met weer, parkeerplaatsen als parkeerplaats gebruiken, die is niet beschikbaar. Daar wordt ook dijk gebouwd. Dus alles bij elkaar zijn er te veel uitdagingen om het festival veilig en goed door te laten gaan. Het nemen van zo'n beslissing was niet makkelijk, omdat het impact heeft op veel Assenaren en mensen daarbuiten. Je bent toch inderdaad een heel eind op weg met de voorbereidingen. Er zijn al artiesten gecontracteerd. We hebben al wat hotelkamers et cetera voor artiesten gecontracteerd. Maar goed, er zijn altijd in contracten worden er punten opgenomen dat je bij calamiteiten daarvan af kunt zien. En dat gebeurt dus nu ook. En voor de rest van de voorbereidingen nemen we mee naar volgend jaar. Er is dus rekening gehouden met een calamiteit als deze. Toch is het niet waar dat het de organisatie niets kost om het evenement een jaar uit te stellen. Voor ons niet direct, buiten het feit dat we natuurlijk een jaar langer moeten doorgaan. Want we hebben toch een behoorlijke post onkosten wat betreft de huur van de locaties waar we alle materialen opslaan. Dat zijn er 2. Maar goed, we kunnen dat overbruggen. Dus ervan uitgaande dat we volgend jaar een goede Scrooge hebben. Het Scrooge Festival in Assen vindt nu plaats in het weekend van 11 en 12 december 2027. Ja, nog een jaartje wachten op de winterse festiviteiten hier dus. We gaan door naar Beringen, want daar runt de 20-jarige Tren zijn eigen cafetaria. Ik ben natuurlijk wel heel jong, maar ik denk dat daar ook wel mijn kracht zit en dat ik daar veel energie uit kan halen. Hij is 20 jaar en zit vol ambitie. Tren Geurts runt sinds januari zijn eigen cafetaria in Beringen. Met Beats wil hij het dorp een uniek horecaconcept bieden. Dat doet hij met snacks en verse frietjes, maar ook met belegde broodjes, smashburgers en salades. Positieve verhalen, aangezien wij ook met verse friet werken, dat is heel iets anders. Maar daar krijg ik heel veel positieve verhalen over dat het een stuk lekkerder is. En verder, ja, iedereen is blij dat het gewoon een frituur is gebleven hier in Beringen, want dat is toch wel iets wat Beringen nog trekt. Allemaal wel echt lokaal, toch? Ja. Wij halen de broodjes bij Leijten, hier uit Beringen. En de aardappelen komen van Becks uit Kessel. Tren nam de cafetaria over van Matt en Ingrid Basten. Zij kozen na 41 jaar voor meer rust. Hun cafetaria was ruim 4 decennia actief en had een vaste plek binnen Beringen. Sinds augustus liep Tren al mee met zijn voorgangers. Om optimaal voorbereid aan zijn klus te beginnen, volgde hij een speciale opleiding in België. En dan zijn ze echt specifiek bezig met frietbakken. En dan krijg je de theorie van vroeger tot aan nu en hoe de aardappels zich laten groeien. Eigenlijk, ja, de theorie en de praktijk is samengevat en daar moet je een examen over maken. En je gaat in gesprek met leveranciers. Ondanks zijn jonge leeftijd heeft Tren al de nodige ervaring in de horeca. Zo was hij ruim 3 jaar lang filiaalmanager bij Domino's in Panningen. Die ervaring komt nu goed van pas, denkt hij. Daar heb ik heel veel geleerd over de horeca. Heel veel geleerd over het snelheid werken en het gericht zijn bezig zijn met klanten. En ik heb daar heel veel personeelstaken op mogen pakken, samenwerken met collega's. En ik mocht altijd meekijken met de eigenaar, dus daar heel veel geleerd. Ik ben in augustus mee begonnen met werk hier.
En heel veel mogen leren van de vorige eigenaar. Ook niet alleen het frietbakken, maar ook de kneepjes van het vak erlangs. Die kneepjes van het vak laat hij tot uiting komen met beats. De B verwijst naar Beringen, de uitspraak naar de muzikale achtergrond van Tren als DJ. Hoewel hij de frituur regelmatig inruilt voor de discotheek, hoeven de klanten tijdens het eten geen dansbare beats te verwachten. Nee, dat niet. Het is altijd een feestje om hier te eten, maar niet dat we geen feestjes gaan geven hier. Nee, dat niet. Straks zie je een nieuwe escape tour in Venlo. Het moet een leuke, een plezierige tocht zijn waarin je met allerlei puzzels door die stad heen gaat en het Venlose complot gaat ontmaskeren. Maar eerst naar Maastricht, want daar werd een pilot met geiten van natuurmonumenten opgeschrikt door de komst van een wolf in dat gebied. Enkele weken geleden werden 3 geiten doodgebeten door wat nu blijkt uit DNA-resultaten, een wolf. De gedode dieren waren onderdeel van een kudde geiten van natuurmonumenten. Die geiten zijn onderdeel van een pilot om specifieke vegetatie in de Enschiegroeven terug te laten komen. Het was niet meteen duidelijk dat het om een wolf ging, vertelt Gabi, ecoloog en natuurbeheerder bij Natuurmonumenten. De eerste reactie was ook van, dan schrokken we ook wel eventjes. Hè. Het is natuurlijk niet het evidentste gebied of het logischste gebied waar je een aanval zou verwachten. Dicht bij de stad, toch wel een recreatief druk bezet gebied. Dus we waren inderdaad wel even geschrokken. We hadden ook wel eens iets. Het blijft natuurlijk jammer, hè. Het is een dier wat toch gedood wordt. Maar hoe gaat die procedure dan in zijn werk? En waarom is het belangrijk om te weten of het een wolf was? Eigenlijk lijkt het een beetje op CSI, Crime Scene Investigation. We blijven vooral van de dieren af. Want ons DNA, of je hebt een hond en er kan een haartje op de geit vallen of iets dergelijks. Daar blijven we dus vanaf, dat het heel zuiver blijft, dat de taxateur goede DNA-stalen kan nemen. Ook van de omgeving, daar blijven we heel goed vanaf. Dat we niks vertrappen of eventueel een spoor vernielen. Eventueel kunnen er ook uitwerpselen liggen van een wolf die dan meegenomen worden voor onderzoek. Dus eigenlijk zijn we heel voorzichtig en blijven daarvan af. Dat er nog een keer een wolf kan langstrekken, weerhoudt Natuurmonumenten niet van het houden van de kudde. Zij denken dat de geiten op een natuurlijk instinct gaan leunen. We gaan er wel mee door. We hebben het eigenlijk in onze afwegingen meegenomen gehad dat het een reële kans was dat er een aanval van een wolf zou gebeuren. Zo'n eerste interactie tussen geit en wolf of geit en predator in zijn totaliteit vraagt van de geiten natuurlijk wel weer even wennen aan het feit dat er een toppredator is die 's nachts kan langskomen. En dat willen we inderdaad gaan bestuderen, hoe dat de geiten zich nu in de toekomst gaan opstellen naar predatoren. Natuurlijk instinct zich terug weer de kop op zal steken, dat ze zich bang zullen opstellen en dat ze de rotsen op zullen klauteren als überhaupt maar een luchtje van een wolf in de buurt komt. Ja. Ecoloog Gabi blijft dus rustig onder het nieuws dat er een wolf langskwam. Ook de bezoekers van de groeven zijn niet onder de indruk en accepteren het feit. Blijft u daardoor wandelen hier nog of niet? Jawel, maar dan neem ik volgende keer wel een stok mee. Ja, ik blijf hier gewoon komen. Ik denk dat het geen direct gevaar oplevert voor de mens. Althans, dat is mijn veronderstelling. Wij mogen hier in het natuurgebied teamontwikkeling geven. En dan ga je dus ook niet meer stoppen nu die wolf gezien is? Nee, absoluut niet. Misschien dat we wel iets aan de voorwaarden moeten zeggen over risico's, want met teams zijn we natuurlijk wel hier aan het werk. Maar wat moet een bezoeker doen als er een wolf passeert? Kalm blijven. Met het gezicht naar de wolf blijven kijken en rustig aan afstand nemen. Niet in paniek slaan of gaan rennen of weet ik veel wat. En in principe zal een wolf natuurlijk niet zomaar aanvallen. Tenzij dat er bepaalde triggers zijn, als de hond los is of iets dergelijks. Dat is niet zo handig om de hond inderdaad dus los te hebben. En nu voorzichtig achterwaarts te verwijderen van de wolf. Als hij zichzelf niet al ondertussen heeft teruggetrokken. Ja, hopelijk komen de bezoekers en de geiten in dat gebied geen wolf meer tegen. We gaan door naar Peel en Maas, want daar was een kookworkshop om vitaal ouder te worden. Spannend. We hebben nog niks geproefd, dus even afwachten wat het wordt. Het initiatief Silverfood is van start gegaan in Peel en Maas. Dit initiatief richt zich op gezonde en vitale voeding voor ouderen. Elke maand wordt er een kookworkshop georganiseerd bij kookstudio De Garde in Helden. Nou, een vitale toekomst is denk ik gewoon dat iedereen lekker in zijn vel zit. Dus we informeren en inspireren personen. Dus we geven informatie over gezonde voeding en wat voeding doet in ons lichaam. En daarbij geven we inderdaad in dit voorbeeld ook recepten die ze thuis ook makkelijk kunnen maken. Maar ik denk ook heel belangrijk dat mensen gewoon doen wat voor hunzelf goed voelt. Enerzijds zien we dat er een deel vergrijzing plaatsvindt, dus mensen worden ouder. En anderzijds zien we dat er ook aandacht nodig is voor gezonde voeding.
Nou, en die combinatie hebben we beetgepakt om op die manier een stuk bijdrage te leveren, een stuk educatie en inspiratie. Hoe kan ik zelf aan de slag thuis met gezonde voeding? En anderzijds leveren deze activiteiten ook een bijdrage in het verminderen van wat wij noemen alleenzaamheid. Deze doelgroep wordt groter en groter in Nederland. En ze merken toch dat de kennis in deze doelgroep soms beperkt is. Dus we denken dat hier heel veel te winnen is. En ook zeker als we kijken naar het stukje alleenzaamheid, dat we daar echt een bijdrage aan kunnen leveren om mensen toch gezonder en vitaler oud te kunnen worden. De workshops zijn elke maand net even anders. Een voedingsdeskundige begeleidt de deelnemers en er wordt uitleg gegeven over bijvoorbeeld ingrediënten en kookgewoontes. Elke maand hebben we sowieso andere recepturen, maar organiseren ook verschillende activiteiten. Dus nu kan het een kookworkshop zijn. We organiseren ook rondleidingen bij bijvoorbeeld kwekers, waarbij we het product wat we daar zien combineren met welk gerecht kun je ermee maken. Maar we organiseren ook kookdemonstraties waarin de kok laat zien hoe een maaltijd bereid wordt. Heeft u nog iets verrassends meegekregen? Nou, nog alles. Alle dingen die ik gezien heb zijn bijna allemaal nieuw voor mij. Waarom vindt u het belangrijk om mee te doen? Om te leren. Te leren wat je kunt eten, wat gezond is, bij wijze van spreken. Dat vind ik dus heel belangrijk. Nou ja, we zijn dadelijk met heel veel ouderen. We zijn al met veel meer ouderen dan jongeren, hoorde ik gisteren op nieuws. En dan moeten we toch ook gezond blijven eten. Hè? En dit is natuurlijk heel gezellig, hè. We zijn altijd met verschillende mensen, ongeveer dezelfde leeftijd, denk ik. En dat stimuleert wel om hier aan mee te doen. Silverfood is van plan om regionaal uit te breiden. Na Venlo en Peerlamaas komt Horst aan de Maas aan de beurt om vervolgens door te groeien in Midden-Limburg. We hebben nog nooit een toetje gemaakt en nou maken we toetjes samen. Ja, en dat is hartstikke goed gelukt. Alleen is de oven ontploft en dan zijn ze allemaal kapot gegaan. Dus, maar we hebben er weer nieuwe in zitten. Dus. Ja, belangrijk dus om zo'n goede maaltijd te kunnen maken. Misschien wel met asperges, want ook dat seizoen is alweer afgetrapt. Tijdens die feestelijke opening kreeg Tren van Enkevoort het gouden aspergemes. Ja, het is zo van hele late erkenning voor waar ik vroeger mee begonnen ben eigenlijk. Dus met asperges steken. Tijdens de feestelijke opening van het aspergeseizoen bij kasteel Aldegoor heeft Tren van Enkevoort het gouden aspergemes ontvangen. En de asperge die is hem zeker niet vreemd. Toen ik jong was, rond de 14, 15 jaar, toen hadden mijn ouders naast een bloemenbedrijf ook asperges in het seizoen. En in het seizoen moesten wij dus altijd meehelpen. En ik heb heel wat asperges gestoken en daarna nog bij een boer hier uit het dorp, Pie van der Donk. Daar gingen wij als vakantiebaantje ook asperges steken. Van Enkevoort kreeg de prijs natuurlijk niet zomaar. Ja, dat is voor mensen die iets betekend hebben met de Limburgse cultuur. En dat is natuurlijk Rowenaise. Maar die ook affiniteit hebben met de asperges. Dus ja, dat heb ik heel zeker. Ja. A, ik ben Limburger. B, altijd asperges gestoken. En C, ik eet ze graag. Bij de prijs hoorde ook een cheque van €500 voor een goed doel. De muzikant koos dan ook voor een muzikaal initiatief. Dan heb ik gekozen voor het LBM, de Limburgse Bond van Muziekgezelschappen. En dan met name voor de jeugdfanfare, of de jeugd. Dat ze het aan de jeugd besteden, vind ik het goed. Vooral om de fanfarewereld, of de harmoniewereld, de blaasmuziek in het algemeen. Dat vind ik ook heel belangrijk dat dat wel behouden blijft. Want dat is natuurlijk een hele belangrijke traditie die wij hier in het zuiden kennen. En die wel een beetje onder druk staat, volgens mij een beetje. Dus, er is niks mooier als ik een fanfare of een harmonie voorbij zie lopen in een Limburgs landschap. Met op de achtergrond asperges. En dan gaat mijn hartje sneller kloppen. Van Enkevoort heeft nog wel een goede tip voor mensen die binnenkort weer zelf het witte goud willen bereiden. Ik vind het altijd zo grappig dat we proberen van alles met asperges te doen. En gewokte asperges en linksomdraaiende asperges en asperges in hooi en dergelijke. Maar ik heb ze afgelopen week zelf klaargemaakt, want ik kreeg natuurlijk ook een partij asperges. En ik heb ze eigenlijk klaargemaakt met gewoon patatten, gooiboter, een ham en ei. En dan heb je echt al heerlijk gegeten. Ja, een mooie erkenning voor de muzikant.
Mocht je trouwens nog een leuke activiteit zoeken in de regio, dan kun je vanaf 1 april, en dat is trouwens geen grapje, een nieuwe escape tour doen in Venlo. Hier in het meest authentieke straatje van Venlo gaan we op zoek naar speciale beeldjes, cupjes van de Voddengat, die allemaal heel belangrijk zijn voor deze opdracht. We hebben inderdaad een nieuwe tocht bedacht en dat was eigenlijk een tocht bedoeld om eens wat meer te leren over die mooie historische binnenstad van Venlo. Maar dan ook vooral voor volwassenen. Dus het moet een leuke, een plezierige tocht zijn waarin je met allerlei puzzels door die stad heen gaat en het Venlos complot gaat ontmaskeren. Want in het Venlos complot zat een verrader. En aan de hand van de puzzels en aan de hand van allerlei mooie historische feiten in die binnenstad ga je met een krant in de hand door die stad heen en ga je die puzzels oplossen en kom je erachter wie de verrader is, als je het goed doet. De nieuwe Escape Tour is gemaakt in samenwerking met het Kesselse bedrijf Buitenzinnen, dat al meer van dit soort tochten heeft ontwikkeld. Het hele project heeft ongeveer een jaar geduurd en is mede mogelijk gemaakt door de gemeente Venlo. Het idee is eigenlijk gekomen omdat Venlo een Hansestad is. En op die Hansestad kun je gewoon trots zijn als stad. Maar er zijn niet heel veel uitingen meer in de stad over die Hansestad. Dus we hadden zoiets van, ja, we moeten een keer iets gaan maken waardoor we in deze stad wel laten zien van, hey, wij hoorden ook bij die Hansesteden. En waarom is dat zo belangrijk om dat te laten zien? Het is ook een stukje trots, denk ik, dat je erop kunt. Het waren een aantal steden die zich echt met elkaar verbonden. Met handelsafspraken, met belastingafspraken. En ja, niet iedereen weet dat Venlo ook een Hansestad was. En ja, dat mogen we best wel uiten, denk ik. De tocht is niet alleen voor toeristen, maar ook voor Venlonaren zelf. Iedereen is welkom om de puzzels op te lossen en de verrader te vinden. Ik denk dat ook Venlonaren nog heel veel kunnen leren van deze tocht. We hebben hem uiteraard zelf al een aantal keer gelopen. Je leert heel veel. Je komt op plekjes in de stad waar je misschien niet altijd komt. Zoals waar we nu hier staan, bij Tante Bet. Met allerlei prachtige oude kranten zoals ze vroeger verschenen was. En allerlei plekken in deze stad heb je nodig om het complot te ontmaskeren. Om erachter te komen wie de verrader was. Fragment A. Je staat oog in oog met de oude stadsmuur live. Ja, en dat was dan alweer ons rondje Limburg voor deze week. Volgende week zijn we er gewoon weer met nieuwe verhalen. Tot dan!